aantal coronabesmettingen blijft onverminderd hoog. We worden overspoeld. Voor al onze medewerkers betekent dat keihard werken. De veiligheid van onze medewerkers, patiënten en bezoekers gaan voor alles. Want we willen de verspreiding van het coronavirus tegengaan. En we willen de best mogelijke zorg aan onze patiënten bieden. En we willen onze medewerkers, die we heel hard nodig hebben, gezond en heel houden. Daarom moeten we keuzes maken en gelden er regels in ons ziekenhuis. Ik zal u een aantal noemen. Niet alle zorg kan doorgaan. Soms moeten we patiënten overplaatsen naar andere ziekenhuizen omdat bij ons geen plek meer is. De mogelijkheid om u naast ze te bezoeken is beperkt. En bezoekers en begeleiders met klachten die bij corona passen zijn niet welkom. Die keuzes en regels zijn niet leuk. Dat begrijpen we heel goed. Maar ze zijn nodig voor uw en onze veiligheid. Veel patiënten en bezoekers tonen begrip, maar helaas niet iedereen. We zien heel veel korte lontjes. En dagelijks worden medewerkers van ons ziekenhuis uitgescholden en bedreigd. We leven in een onwerkelijke tijd. En ik kan me heel goed voorstellen dat dit iets met u doet. Dat de situatie u verdrietig, boos of gespannen maakt. Maar er zijn grenzen. We moeten extra beveiliging inzetten en hulp van de politie inschakelen voor de veiligheid van onze medewerkers. Toen die patiënt overgeplaatst moest worden, schreeuwde haar man dat hij een advocaat op me af zou sturen. Ze wilde met de hele familie op bezoek komen en begonnen te vloeken en te dreigen toen ik ze vroeg weg te gaan. Toen zei die man, mag ik niet naar mijn vader? Wie zegt dat? Wacht maar meisje, ik kom er wel achter waar je woont. Je bent nog niet van me af. Dat patiënten en bezoekers zo met onze medewerkers omgaan, maakt me boos en is ook onacceptabel. Daarom zeg ik u, handen af van onze medewerkers. We gaan voor u en staan voor u. Samen werken we keihard om u of uw naasten de beste zorg te geven. Dat doen we met kennis, kunde en respect. U kunt ons helpen ons werk goed te doen in de veilige omgeving, door u te houden aan de regels en door met respect om te gaan met onze medewerkers. Ik reken op u.